Er is geen plek waar jij veilig bent van mij. Geen plek, zeg ik je. Zelfs op het toilet niet. In de douche niet. Onder het bed niet. In een kast niet. En al helemaal in de keuken niet. Nergens, zeg ik je. Zelfs buiten zul je me vinden. Overal vind je mij. Als je me niet vindt, ben je blind. Want ik vind me overal.